De bekende tielenaar John van Buren is woensdagochtend 28 november 2012 overleden. Na een kort ziekbed heeft hij de ziekte kanker niet kunnen overleven. John van Buren werd geboren in Tiel op 9 januari 1951. Hij studeerde klarinet aan het Muzieklyceum te Arnhem en piano bij Jaap Spaanderman in Amsterdam. Tussen 1967 en 1972 maakte hij deel uit van de avant-gardische popgroep The Dream, waarmee verschillende binnen- en buitenlandse tournees werden afgewerkt, onder meer in samenwerking met Pink Floyd, The Kings en Stephen Wolf. Daarnaast en daarna werkte Van Buren als improvisator, gaf hij klassieke uitvoeringen en speelde hij kamermuziek. Verder dirigeerde hij in binnen- en buitenland vele muziektheaterproducties. John woonde zijn hele leven lang in Tiel en werd in 2001 tot ereburger van Tiel benoemd. John gaf lessen en cursussen aan het Centrum voor Kunstzinnige Vorming de Plantage en schreef gedurende 20 jaar wekelijks columns voor de editie Rivierenland van Dagblad de Gelderlander. John van Buren begeleidde onder andere vele solisten, zowel in de lichte als in de klassieke muzieksector. Van Buren schreef zo'n 600 liedjes en componeerde verschillende musicals. Vanaf 2000 werkte hij voornamelijk als vaste begeleider van Hans Vermeulen en Willeke Alberti. John van Buren is 61 jaar geworden.